had altijd al iets zelf willen creëren in plaats van dat ik iets voor een ander maakte. Ik ga vandaag op bezoek bij Daniel Willemkens. Die heeft een eigen stripverhaal gemaakt. Niet met een pen, maar met een computer. En het is ook nog eens een bijzonder eerbetoon aan 2 mensen die hem heel waardevol zijn. Het is inderdaad een eerbetoon naar mijn overleden opa en oma. Ik ben natuurlijk, die hadden een vakantiehuisje aan het strand bij Breskens. En daar gingen we eigenlijk iedere zomer daar eigenlijk naartoe. En dan gingen we altijd naar het strand met hun en dat was hartstikke gezellig. Het verhaal speelt zich dan ook geheel af op het strand. Met een uniek hoofdpersonage. Het is dus een emmer met een lichaam gemaakt van zand. En hij kan dus tot leven komen. En dan ontstaat er eigenlijk een soort figuurtje. En dat is dan eigenlijk Buck. En die was op een dag aangespoeld in de gemeente Terneuzen. Op het strandje daar bij de Westmeer. En die ziet dus eigenlijk overal vuilnis liggen. En die ziet dus ook dus een meeuw. En die zit met zijn hoofd vast in een fles. Ja, en die vindt dat dus vreselijk. Dus die gaat die meeuw helpen. En het is hem dus dan gelukt om die meeuw te helpen. Maar die wil dus dat het niet nog een keer gebeurt. Dus nu gaat hij eigenlijk iedere dag het strandje schoonhouden om ervoor te zorgen dat het dus niet meer nog een keer gaat gebeuren. De hoofdpersoon uit het verhaal heeft moeite met het maken van vrienden. Hiermee wil de schrijver het thema eenzaamheid belichten. Dat is iets wat heel veel speelt onder de jongeren tegenwoordig. En voornamelijk met social media is het, hebben we best wel weinig interactie met elkaar. En ik vind, er moet gewoon wat meer aandacht aan besteed worden. En wat is de doelgroep voor het stripverhaal? Het is gewoon voor jong en oud. Ik bedoel, er zit voor iedereen wel iets in. Dus ja. En wat is nu de volgende stap? Wil je het dan ergens uit gaan brengen dat het in winkels gaat liggen? Ik heb al een beetje contact met Van der Sande. Okay. En dan hoop ik in ieder geval dat het boek daar zou verkocht kunnen worden. Dat zou natuurlijk prachtig zijn. Ben je opeens een gepubliceerd schrijver? Ja, dat zou wel mooi zijn inderdaad. Dus,